Dit is hem dan. Een van de twee skippen die de Rijkswaterstaat aanschaft had, speciaal voor de handhaving op de Waadzee. Zo kennen ze mensen die te hut varen volle makkelijker aanhouden. Ted van der Zee surveilleert je op het nieuwe skip. Ja, er zijn boten die zijn 24 meter lang. Er zit ongeveer een zontje 100 pk in. Er is ongeveer 44 km per uur. Dat is vrij snel. Het zijn hypermoderne boten, nou ongeveer een 4-4 oort. En die gebruiken wij dus ook voor de handhaving, ook voor de, het zijn de snellere boten steeds maar. Daarnaast kunnen wij ook dan gebruik maken van snellere rips. En dat ben een rubberboot met een heeg aantal vermogen erin, gewoon 180 km per uur. Binnen de betonning op de Waadzee maar ze hut varen als het worst. Maar boeten de betonning was net harder als 20 km in de uren. Maar dat bad wel een soort. De snelle boten van Rijkswaterstaat binnen inzet naar kritische kamervragen, omdat er alleen nog maar waskogings uitdeeld worden kunnen. Minister Schultz had toen gezegd dat snelheidsovertreders gestraft worden moeten, maar een boete of een proces verbaal. Ga ik wel je vaarwijs even controleren, samen met je registratiewijs. Deze skipper had de boel goed op water, maar lang net elke nien had dat. Van der Zee is dan ik blij met de nieuwe handhaving. Nou, wel dat wij meer beter in kunnen grijpen in deze situaties. Voorheen hier wel je boot niet net zo uitgingen. En dan wordt het erg lastig om die boten te achterhelpen. En nu hebben we daar volle minder moeite mee.